Bart van der Sterre, prins van de Pielhaas. De Meent, grote winnaar scholierenloop. Het is vandaag 27 januari, dit is het Pelemaasjournaal. ATV Venray ziet terug op een zeer geslaagde 38e vlakwatercross. Niet alleen kwantitatief met ruim 900 deelnemers, maar ook in kwalitatief opzicht met een zeer sterk deelnemersveld. De lange cross over 8040 meter kende het recordaantal deelnemers van 296 atleten. Overtuigende winnaar werd Patrick Stitsinger uit Maastricht, lid van Pegasus. De tijd van de nationaal kampioen was 25 minuten en 29 seconden. Hij bleef bijna een minuut boven zijn parcoursrecord. Mark van Kessel liep een prima wedstrijd, maar moest toch 56 seconden prijsgeven op de winnaar. Sander Schutgens finishte als derde in 26,36 minuten. Marco Giele van Scopias Venlo won met een halve minuut voorsprong op Erwin van der Planke uit België de korte cross. Zijn winnende tijd over 4010 meter was 12,32 minuten. George Stiele van de organiserende vereniging ATV Venray werd vierde. Bart van der Sterre is zaterdagavond uitgeroepen tot nieuwe prins van de Pielhaas in Venray. Prins Bart de Eerste koos tot zijn adjudanten Bjorn Jeuken en David Nabbe. Columnist Hannes van Weekrand Pelemaas had het helemaal goed. Ook in Venray heet de prins Bart. Dit jaar is niet alleen in de Venrayse kerkdorpen Wansum, Oostrum en Leunen een prins Bart de baas. Ook in het Pielhazerrijk Venray gaat de prins met die naam. Uiteraard hadden we prins Bart van der Sterre en zijn adjudanten Bjorn en David voor de camera voor een eerste reactie. Ja, super. Helemaal geweldig. Doldwaze, enthousiaste zaal. Kei mooi trio. Met mijn beste camera dit te mogen doen. Het is fantastisch. Een jongensdroom die uitkomt. Was je zenuwachtig van tevoren? Gezonde spanning. Okay. Hoe ging dat bij jou thuis? Dus ja, hetzelfde. Gezonde spanning. Ja. Ik weet veel niet. Dat is even een nevel mee in de kamer op in de kop. Maar ja, heel gaaf. Dus we gaan er tegenaan. En ook bij jullie niks verraaien? Ik hoop het niet. Ja, dat horen we straks wel, maar wij denken het goed gedaan te hebben. Dat was een complete verrassing dus. Ja. Bjorn Jeuken, David Nabbe en Bart van der Sterre kenden elkaar al heel lang voordat ze het nieuwe prinselijk trio van Gooi vormden. Ik zie mijn beste camera van vroeger al. En 21 jaar geleden, in 1983, waren wij al jeugdtrio van de Hazekeutel. Dus helemaal nee zien ze niet. Ze zijn weer in ere hersteld. En dat in ere herstellen gebeurde dus krap een kwartier eerder in een tot de nok gevulde schouwburg. Maar niet alleen het voorstellen van het nieuwe trio was onderdeel van het programma, ook het afscheid van het eerdere trio met inmiddels oud-prins Joris. Ja, Kels, kijk nog maar eerlijk goed, want dit is echt het allerlaatste moment dat jullie hier als vastelavonds trio zult staan. Over een paar ogenblikken is dat helaas voor jullie afgelopen, maar je weet als je eraan begint dat dit staat te gebeuren. Meteen na het aftreden en afleggen van de versierselen werd Joris opgenomen in de APK, de Alt-Prinsencompagnie, en werd daartoe gedoopt met hazenbloed. Hierbij doop ik ook Gregorius Leonardus op 25 december 1969 geboren, Rotsejong. En hij is als kerstkindje geboren. Oh wacht, dan moet ik heel even. Hij is als kerstkindje geboren. Nu even gestaan. Heb ik toevallig even op zijn Facebook-pagina gekeken, Joor. En je hebt dat filmpje ook vast gezien. Prachtig klein kelk is ook nog een film, een liedje. En dat moet ik heel even score doen, mag dat? Ja. Jingle bell, jingle all the way. Iedereen kan voetballen behalve PSV. Hey! Hij zal het niet leuk gevonden hebben, maar nou kost er even niks aan doen. Geboren Rotsejong tot levenslang lid van de APK. Met alle rechten en plichten hieraan verbonden. En dan schud ik het niet nog een nekje op. Nee, dat doe ik niet. Gaat niks.
Natuurlijk was er ook volop dans en entertainment, maar de rode draad van de avond was Pielhaas 2.0. Ofwel de frisse nieuwe wind die door de Vasteloversvereniging waait. Maar goed. Uitzondering, dames en heren. Dan zeg ik meer rapport kijken. Ja, dat rijden we. En met voorstrop hebben we een goede stap vooruit gemaakt. Maar dat zien we nog lang niet met. Het moet anders, het moet beter, het moet meer. Moeten we misschien iets met hem Pielhaas doen? Zou je dat niet misschien een beetje moeten pimpen, zodat hij meer van deze tijd is? Dan krijg je bijvoorbeeld dit. Of zoiets. Of misschien dit. Ondanks alle voorgestelde vernieuwingen blijven de tradities het allerbelangrijkste. En zo kon een kersverse Prins Bart zijn onderdanen ook weer als vanouds toespreken. Het leek wel alsof het nieuwe trio vaker voor het grote publiek staat, maar het dagelijkse leven blijkt een stuk saaier te zijn. Ik ben projectmanager in de lichtreclame. En wat doe jij in het dagelijks leven? Nou, ik ben een collega van Bjorn, dus wij zitten bij dezelfde werkgever. Dus ja, projectmanager. Dezelfde functie, tegenover elkaar, dus we zien elkaar iedere dag. En wat doet Bart in het dagelijks leven? Ik ben financieel adviseur bij Van der Mortel Assurantieadvies. En net als zijn voorgangers heeft ook dit trio een eigen lijfspreuk. Deze vastelovend schuiven we de kleine letters aan de kant en laten met Olly de sterren stralen over het Pielhazenland. Vastelovend samen! Hey. In de strijd om de tweede plaats in de korfbal overgangsklasse A speelde SVOC 0-1 en Bladella zondag gelijk in Sporthal de Wetteling met 10-10. De thuisploeg ging uitstekend van start, maar zag de gasten nog voor de thee voorkomen op 6-7. In de slotminuut bepaalde Debbie Wismans de ruststand op 7-7. In de tweede helft scoorden beide ploegen beurtelings. Nadat Eline Nabbe de 10-9 op het scorebord bracht, leek de thuisploeg de winst te pakken. In de slotminuten kwamen de gasten echter langs zij. In de allerlaatste minuut leek SVOC 0-1 alsnog de winst binnen te halen door de vijfde treffer van Debbie Wismans. Die treffer werd echter door de scheidsrechter afgekeurd, waardoor SVOC 0-1 genoegen moest nemen met 1 punt. De 25e editie van de Pelemaas DV Scholierenloop heeft zaterdag bijna 300 leerlingen op de been gebracht in de bossen van Vlakwater. De Meent uit Leunen was als school de grote winnaar. De Meent won namelijk de wisselbeker voor zowel de meest actieve school als de school die het beste presteerde. De Leunse leerlingen ontvingen de Jo van Oers Memorial 2014 met 8 punten. Gefeliciteerd met jullie eerste plek. Zijn jullie moe? Beetje. Hadden jullie hard getraind van tevoren? Nee, niet echt. Maar zijn jullie dan zo sportief dat jullie zomaar eerste worden? Ja, ik en Tijmen zitten op atletiek. En vond je het wel leuk? Ja, heel erg. Ja, jij ook? Ja. Jij ook? Ja. Tjoek, leerling van de Hommel, werd winnaar in zijn categorie. Bij de jongens uit groep 6 was hij de snelste. Ben je moe? Nee. Nee, had je zoveel getraind dan van tevoren? Ja. Of ben je ook heel sportief? Ja, ook wel een beetje. En wat voor sporten doe jij dan? Ja, voetbal. En ik doe soms atletiek. Zo, en vind je het leuk om mee te doen aan het vlakwater? Heel erg leuk. Doe je al lang mee? Ja, nee, dit was mijn eerste keer. Marieke van basisschool Petrus Bande was de snelste van de meisjes uit groep 5 en 6. En daarbij hoort ook een prijs. Ben je blij met je medaille? Ja. En had je ook verwacht dat je goed zou scoren? Een beetje. Want je bent heel sportief? Ja. En ren je ook vaker? Ja, want ik zit op hockey. De scholierenloop wordt gedragen door de vele vrijwilligers die het evenement ieder jaar weer op touw zetten. Wil Michiels is een van deze vrijwilligers en maakt al jaren deel uit van de organisatie. Ik heb de eerste Vakwatercross mee georganiseerd in 1976 met Lex Biesels, Harry Teunissen en Chef Bekkers en Kees Molenaar. Dat was het eerste bestuur ook, want de eerste Vakwatercross was eerst en daarna hebben we pas de atletiekclub opgericht. En daar was ik de eerste secretaris en Harry Teunissen eerste voorzitter van. Okay, dus u bent ook al actief in de atletiekclub? Ik ben vanaf het eerste moment actief in de atletiekclub. ATV Venray kijkt terug op een succesvolle editie van de scholierenloop met een groot aantal deelnemers. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer.
Aankomende nacht kan er een winterse bui vallen. Het koelt af tot 1 graad. Morgen overdag begint droog. Het voelt koud aan met een matige wind. 'S Middags vallen er buien. Het wordt maximaal 5 graden. Namens het hele team wens ik u nog een fijne avond.